Het boekje even hebben, niet? Ja. En nou moet je het te warm om het jasje aan te houden. Is dat lekker? Ja. En dan moet je de microfoon doen, ja, doe maar. Ik vind het toch wel leuk. Ja, ik kom er wel bovenuit. Toch wel leuk om nog even te vertellen hoe ik Ronald heb leren kennen. Want dat is echt lang geleden. Toen was ik jonger dan nu, ja, 30 denk ik, 35. En toen woonde ik nog in Brabant. Maar dan ging ik, als ik naar Amsterdam wel eens ging, omdat ik zoveel van Amsterdam toen ook al hield, ging ik naar Café Eilders om dan een uur of 5 een glaasje te drinken. En Ron die werkte hier. Toen was hier nog op het café, op de tafels lagen nog witte papieren kleden. Ik weet niet of er mensen zijn die dat nog hebben meegemaakt. Maar dan kwam Ron en die zei, nou, wat mag het wezen? En dan zei ik, weet ik het wat, een wijntje. En toen zei hij, je mag hier een wijntje. En dan schreeuwde hij dat van die tafel waar David ongeveer zit, naar de bar. Die afstand hoef je niet met schreeuwen te overbruggen, maar zo ging dat. Nou, dan zei ik op een gegeven moment, mag ik afrekenen? En dan kwam hij op dat kleed, ging je met haarpoten schrijven hoeveel het dan geworden was. Zei, het is dan 2,50 voor die tafel hier, die dame wil even afrekenen. Schreeuwde hij dan naar de bar. Die afstand te overbruggen, nou dat vergeet je nooit meer. Dus ik kwam hier altijd terug, omdat ik Ron zo leuk vond. En later ben ik hier blijven komen, maar ook heb ik Ron weer opnieuw ontmoet bij Café Rosso in de Rode Bioscoop. Was een open podium en dan droeg hij zijn gedichten voor, dat was veel later. En ik zong chansons en zo deelden we het podium wel eens met elkaar. En zo hebben we een geschiedenis samen. Nou, dat vond ik leuk om even te vertellen hoe dat was. En hij las daar regelmatig ook dit gedicht voor in de Rode Bioscoop. En dat heb ik altijd heel geestig gevonden. En het heet, het was zo gezond met je. Alles was te groen. Al die bomen, die struiken, al dat gras, al die beesten in die weilanden, al die gezondheid die ervan afstraalde. Al die aarde aan mijn handen en kaplaarzen. Ik wil beton, ik wil bakstenen om te gooien, ik wil teer en fijnstof, ik wil asfalt en mijn stad. Ik wil voluit ademen op het Leidseplein, in de walm van auto's, bussen en taxis, zodat mijn longen kraken in mijn lijf. En dan kijken naar een ronkende helikopter die over het Hirschgebouw vliegt en dan in de richting van de Dam achter het neonlicht verdwijnt. Ik wil er nog eentje voorlezen, kort, en die heet De Laatste Kus. Ik schonk de glazen nog eens vol. Van ruzie werd mijn dorst niet minder. Je was niet knap als je kwaad was, zoals ze soms in films zeggen. Je was niet knap. Je was niet knap, want je was kwaad. Zo vaak. Ik kuste je tranen bij het afscheid. Veegde mijn ogen droog.